welkom bij een nieuwe aflevering van My Aussie Story. Y'all ready for this? Y'all ready for this? Goedemorgen, het is nu 6:15. Ik ga jullie vandaag meenemen een dagje hier op de boerderij. Ik ga jullie laten zien wat ik voornamelijk doe qua werk. Nu ga ik eerst even lekker mijn ontbijtje op eten. Het is nog een beetje vroeg, een beetje wakker worden. Niet echt een ochtendmens, maar als je op de boerderij werkt, dan moet je wel. Voordat het echte werk begint, duiken we eerst even de canola silo in om het voer te controleren en het gat te dichten dat tijdens het melken is ontstaan, zodat alle koeien netjes op tijd hun eten krijgen. We beginnen de dag altijd met het controleren van de zwangere koeien. Daarna gaan we ze ook gelijk eten geven. Prioriteit nummer 1. De groep met zwangere koeien krijgt 2,5 ton salage. Ik heb geen flauw idee wat het in het Nederlands betekent. Maar het is een mix van opgedroogd gras gemixt met, ik zou het echt niet weten eigenlijk. In ieder geval 2,5 ton van dat spul. Zoals je ziet komt het zo mooi uit de wagen. En verder krijgen ze 4 balen hooi waarvan er 2 in de rekken gaan en de rest die gooi ik gewoon uit in de paddock. En dat is meestal het begin van de dag. Zo, het is nu 9 uur 's ochtends. Dat betekent dat ze, als het goed is, daarachter bijna klaar zijn met melken. Ik moet me altijd melden aan het einde als ze daar klaar zijn om alle poep op te ruimen. Daar komt het eigenlijk een beetje op neer, maar zo erg is het allemaal niet. Auw. Al het hekwerk staat hier onder stroom, dus soms moet je een beetje oppassen. Maar in ieder geval, ik ga terug naar de dairy. Ik ga de yard hozen, schoon spuiten. Zorgen dat alles weer mooi schoon wordt. Every day when the night falls and it's you and me, feeling like you're made of stone and I ain't got an iron key. Can we vibe with the lights off and tell me what do you see? Feeling like you're made of stone. Baby, if you could understand me, I wouldn't feel so empty. I don't wanna let you go, ever let you go. Understand me, I'll give you my everything. If you need to let me go, ever let me go, I won't let you go. I won't let you go. Aan het einde van de ochtend ga ik alleen nog eventjes naar de andere kant van de boerderij om de kalfjes te voeren. Die hebben natuurlijk de hele ochtend staan wachten totdat ik eindelijk een keertje langskom met het voer. En ja, die zijn natuurlijk hartstikke blij, want daar is Bram met een lekkere maaltijd. Zo, de ochtend zit erop. Het was een drukke ochtend. Nu is het tijd voor de lunchbreak. Gaan we even lekker naar huis. Meestal zijn we een uurtje of 2 zijn we vrij en dan kunnen we gewoon lekker thuis even wat eten. En vanmiddag rond een uur of 2, half 3 melden we ons weer hier en gaan we weer verder met de klusjes.
Het huis waarin ik hier woon staat op de boerderij, al is het toch nog zo'n kleine 5 minuten rijden naar de dairy farm. De oppervlakte van de boerderij is ruim 8 vierkante kilometer en dat is net zo groot als het gehele centrum van de stad Amsterdam. Het is tijd om de koeien binnen te halen en natuurlijk dragen we altijd een helm. Safety first. In totaal zijn er dus 4 groepen koeien op deze boerderij. In de ochtend doe ik de zwangere koeien en de oudere kalfjes. Nu is het tijd om de jongere kalfjes een mix van canola en graan te geven. Wat ik dus doe is uit beide silo's haal ik een bepaalde hoeveelheid graan en canola. Dat mix ik in de blauwe bak die vol op de tractor staat. Dan ga ik daarmee naar de jongere kalfjes en leeg ik de bak weer netjes in hun voederbak, zodat ze lekker kunnen eten. Soms zegt iemand, zag je gisteren zitten, vroeg me af wat je deed. Ik zeg gewoon een beetje praten, een jongen die allemaal weet. Praten in jezelf zoals dat heet. Ik ben geen held, tenminste niet één die telt. Maar ik doe mijn best te blijven staan. Wat ik schreeuw lijkt niet slecht, maar wat ik schrijf ben ik echt. Zo kan ik een beetje van de wereld aan. Als ik het schoolplein opkom, moet iedereen lachen. Als ik het schoolplein opkom, moet iedereen lachen. Ik hoop dat ik jullie op deze manier iets beter heb kunnen laten zien waar ik nou precies werk en wat ik precies doe. In het begin was het enorm buiten mijn comfortzone en nu denk ik dat het het leukste bijbaantje is wat ik ooit heb gehad in mijn leven. Ik heb het echt enorm naar mijn zin gehad, maar het is tijd ook om weer verder te gaan. Hartstikke bedankt voor het kijken, proost en tot de volgende aflevering. Got a ticket to a better day, and gold don't even shine. But you won't even have to run away, still you're gonna feel alive. I can show you in the